Er is geen eenduidige oplossing om kinderen weerbaar te maken tegen uitdagingen van de dag. Dit haalde minister Nalini Gopal aan bij de afsluiting van de driedaagse Nationale Jeugd- en Kindersummit in de Congreshal. Deze summit is in het kader van de Internationale Dag van de Rechten van het Kind georganiseerd, welke op 20 november wereldwijd wordt gevierd. Gopal zegt dat sinds de aanname van het verdrag op 20 november 1980 het een gezamenlijke taak is van de landen die dit verdrag hebben getekend om voor de waarborging te zorgen. De globaliserende wereld stelt kinderen volgens de sportminister steeds voor meer uitdagingen. Zij gelooft daarom dat middels onderwijs en ontwikkeling hierin verandering gebracht kan worden. Wij gezamenlijk wel kunnen doen, is ervoor zorg dragen dat wij onze kinderen die kansen bieden die ze nodig hebben om zich te ontwikkelen tot volwaardige burgers. Het streven van de regering en daarom ook van het ministerie van Sport en Jeugdzaken is derhalve gericht op de creatie van een jeugd- en kindvriendelijke samenleving waarin kinderen gezond en veilig kunnen opgroeien. Hun talenten kunnen ontwikkelen en actief kunnen bijdragen aan de ontwikkeling van hunzelf en van de maatschappij. Het ministerie stelt enorme prioriteit aan de lichamelijke en mentale vorming van onze bevolking, maar vooral van de jeugd in het bijzonder. Deze verantwoordelijkheid dragen wij samen met de collega-ministers, volksgezondheid, justitie en politie, arbeid, onderwijs, wetenschap en cultuur en sociale zaken en volkshuisvesting. Vanuit dit oogpunt worden er vanuit het ministerie van Sport en Jeugdzaken verschillende projecten uitgevoerd waarbij onze kinderen buitenschooltijd niet alleen verschillende vaardigheden worden bijgebracht, maar waarbij ze ook een creatieve manier worden aangezet om hun algemene ontwikkeling naar een hoger niveau te tillen. Minister Gopal zegt verder dat Sport- en Jeugdzaken samen met het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur zogenaamde Mind Education Sessies heeft georganiseerd voor verschillende jongeren. Deze sessies werden verzorgd door het International Youth Fellowship uit Zuid-Korea, met wie wij toekomstplan hebben om de mentale vorming van onze jongeren verder ter hand te nemen. Daarnaast hebben wij ook onze jaarlijkse projecten zoals zinvolle vrijtijdsbesteding. Minister Nalini Gopal van Sport en Jeugdzaken. Ze sprak gisteren tijdens de afsluiting van de Nationale Jeugd- en Kindersummit. Deze driedaagse summit is gisteren afgesloten met een festival op het Onafhankelijkheidsplein.